Ze zeggen, ja luister. Ze zeggen, ik ben doodsbang van het volgende. Zegt die moeder. Ze zegt, en dan komt zij naar mij toe van ja, en je zal het er maar mee op. Ze zegt, dat ga ik echt niet doen, want dan stopt ze gewoon mee. Ze zegt, en zij kan er niet op staan. Ze zegt, maar ik ga niet bij in de box, zegt ze, ik ben er zo bang van. Dus, kijk, want ze kunnen wel vragen om die ouders mee te helpen, maar als die zo bang is, dan zij zegt gewoon van ja, dan zullen we met de schooltafel staan en dan gaan we nog 3 weken of weet ik wat, dat ook niet gaan. Ja, precies. Dus dat schiet niet op. Ze moeten gewoon zorgen dat de mensen tevreden zijn. En kijk, we kunnen wel zeggen van we proberen dat die mensen doen. Maar als ze niet durven en ze zijn bang, dan gaat dat niet. Ik zag dat daarom was het die kinderen op vrijdagmiddag, die waren zo bang. Die durfden allemaal bijna niet te rijden. Dus ik denk heel bewust van ja, ik heb er niks meer, dat is allemaal blij. Dat is een kanon, hè? Oh man.